leden van de jury. Zojuist heeft u van onze tegenstanders gehoord dat er in een broodje kroket en in een broodje stond beide erg veel calorieën in zitten. Nu hadden wij het niet alleen over de calorieën, we hadden het ook over ontwikkeling. En we hadden het ook over obesitas. Obesitas wordt niet alleen veroorzaakt door de calorieën, maar dat wordt ook veroorzaakt door stelselmatig iedere dag ongezond eten. Het ongezond eten, dat kunnen ze halen van school, maar dat kunnen ze ook halen bij de supermarkt. Maar toch is dan de verleiding minder groot. Die verleiding, die is erg gevaarlijk voor onze leerlingen. Ook, en het goede voorbeeld wordt ook niet gegeven door ons, op die manier door onze school. Ook als economisch opzicht zou onze school dat niet erg moeten vinden. Onze school zou ervoor moeten staan dat hun leerlingen gezond en op deze school kunnen leren. En niet daar alleen maar willen verdienen. De school heeft in dit geval vindt u ook niet dat de school in dit geval geen rol speelt bij het voorbeeld geven? Aangezien het een apart cateringbedrijf is en de school daar niet mee heeft te maken of het allemaal niet verkocht wordt. De school heeft hier helemaal wel mee te maken. De school heeft besloten om dit cateringbedrijf in te huren. Maar eigenlijk is dit een hele verkeerde keuze. Want zo hebben zij er ook voor gezorgd dat zijn leerlingen niet gezond of deels niet gezond zullen eten. Gaan we even zitten. Wat wij verder nog even kunnen zeggen is dat het blijft een eigen keus om ongezond te eten. Maar dit moet niet gestimuleerd worden door school. Ook bij gym is het de bedoeling dat je gezond bent, dat je, ja. Als het een eigen keuze is, dan maakt het toch niet uit of de school het wel of niet stimuleert? Een eigen keuze blijft, maar die eigen keuze mag wel uitgesteld worden door school. De eigen keuze kan gemaakt worden bij de supermarkt. Maar als school broodjes met ongezond voedsel erop gaat aanbieden, zal die keuze veel makkelijker gemaakt worden. Van nou, ik neem liever een broodje kroket, want dat vind ik lekkerder dan een broodje gezond. En ook het obesitas-argument van ons houdt in ook hart- en vaatziekten. Als mensen ongezond blijven eten, zal ook een deel van de leerlingen hier ongezond van worden. En met als gevolg later ook eerder te kunnen sterven of wat dan ook. En dit zal de school ook niet op zijn verantwoordelijkheid willen nemen. Bij ons ontwikkelingsargument hoort ook nog dat een kind goede voedingsstoffen nodig heeft om goed te kunnen leren. Om zich goed te kunnen concentreren. En als een school maar iets wil, is dat zijn leerlingen goed kunnen leren. Een school wil de goede prestaties en goede. Nou, ik heb even mijn woorden kwijt. Dank u wel.